Goejoen en welkom bij deze extra boppenslag. En die staat helemaal in het teken van de 100 de Freule. Die het verkeerd is in Wommels. En voor wat het nog net weet, de Freule, dat is de wichtigste keertspartij voor jongens tussen de 14 en de 16 jaar. En 48 jongenspartoeren staan er op de lijst, maar lang net al die partoeren mensen voor zelfs kans op de overwinning. Verslagjouwer Roelof de Vries wie van de morgen al betiert op de velden en hij maakt de volgende reportage over het Verin van de Dij. Op ziek naar de mooie verhalen rond de Freule komen we op de eerste omloop bij Hantem, een dorp dicht bij Dokkum. Ze keert ze voor het eerst maar op de Freule en de vereniging had de naam de Kletsers. Coach, ja, net schrikken. Nee, het schrik niet. Wat is dit? Hantem, wat eerst op de Freule ga je het? Ja. Dus ik ben correct lid en nou ja, dat moet je maar doen. Ja, want hoe lang besteen je hem al? Dat was me net vrij, dat weet ik zo net. Maar we zijn eerst een beeldenclub en nou ben we voor dit hier voor het eerst lid. En nou ja, dat moet je maar doen. Ja. Ik zit even naar die naam te zien, de Kletsers. Hoe kom je hem erbij? Ja, wat doet je een bal, klets je nou? Nou, ik denk dat zou bij de kletsers komen en nou, we kunnen wel aardig praten. Dus daar, zo kom je op de kletsers. Dat is clear. Ja, dat is heel simpel. Ja. En hoe gaat het? Ja, net zo best. Dus 4-0 achter. Maar ja, meedoen is belangrijker dan... Olympische krachten. Ja. Voor alleen hem? Zo'n 100 denk ik. 50? Oh, 50. Nee, maar maak je de 100 van je. Klinkt wel een positieve. Ja, klinkt wel... Hij maakt het 100. Oh ja, dat bent Jordan. Ik hier net check, hè? Oh ja, oké. Ja, nee, dat 50. Ja, 50. 20. Knips eruit, toch? Hantem gaat er uiteindelijk maar 4-0 aan. Dit zijn de beroekers Bootsma uit Itens. De linker Bootsma is al maar 12 en had dispensatie gekregen om uit het wan. Ze binnen het enige betoer dat pas je 2 keerst. Is dit de familie Bootsma? Ja. Ja? Ja. Ik denk dat hier hele Grutske familieleden zit, of net? 2 broekers in het perk. Ja. Ja toch? Ja. Want hoe komt dat, Samar? Dat zulke talentvolle keertjes? Ja, ze zijn 2 broertjes en de ene is jongens en de andere is dan maar eerst die jongens. En ze wil graag uit van. En ze zijn alle week aan voor de keertjes, dus ja, zo ben we hier. Ja. En dan is het maar de hele familie Paken, jij die krijgt? Ja. Want je ook in de Paken, heb ik begrepen? Ik nou, ja. Een Grutske Paken? Ja. Ga jij dat Joe de grootste fan binnen van dit parcours? Nee, Paken. Oh, toch wel? Oh ja? Nee, Betty, hè? Ja? Ja, ik vind het wel heel mooi. Je bent er altijd bij? Als het kan al. Ja, dan ben ik erbij. Oh, je kent nog geen mooi, want de jongste is 12 haar krijgt je het. Ja, maar Beppe wordt ouder, hè? Dat valt toch wel wat daar. Ja, nee, maar als het een beetje kan, dan hoor ik het hier niet van. Dat is ook echt zeker. Ja. Maar dat vallen boete slaan, hè? Oh, Nee. want hoe verint het? Nou, ze staan een beetje jagen. Ja. Dat is wat jammer, maar echt leer. Oh, sorry, ja. Het is een speltje, hè? Ze kennen voor jou eerst zo correct. Oeh. Maar het bordje zit er rond te komen, want het zit op een zijs. Als er dan nog een setbal uit, dan is het klaar. Dan ben we heel blij. Ja? Ja. De wie het bordje al? Ja, is het hier nog? Klaar, hè? Nou, erop en roer. Ja. Zo je nou. En bij het ene bordje bloot het. Itens verliest uiteindelijk maar 4 woningen. We gaan even waarom naar de generale van de Freule van Auroene Snijn. En we joggen naar het parcours van Sijsbjerm. Omdat Sijsbjerm Snijn net reageerde voor, joggen we nou of ze dat wel willen. Pieter, Kees? Nee? Perk krijgen. Dus Mag ik nou even vreden? voor het hoofdveld. Nee, hoe staat het? Nou, wij Gaan verwoorden. En daar litten we het bij. Oer naar deze fanclub. Dames, van waar deze shirts? Sportring. Van waar? Van Belgium. En waarom dan deze shirts on? Onze sportring. Oh, Het was zeer litten dat we er binnen, no? en helpt dat? Nou, we hopen van al. En wat ben je hem dan van de Belsum? Zuster, ja. Alle draaien. Ja. Ja, en
En ik. Sta jij er ook bij? Ja, maar ze doen echt mooi, man. Ik ga hier achter me het zwarte skiep. Nee. Ik ben net mee winnen. Nou, we weten wie het zo uit. We weten wie het zo uit. Maar wat zit er op de voorkant van het shirt? Welke het Sjen? Fanclub belt. Sure. Sure. Mooi, hè? Oké. Hebben wij een goed best. Nou, succes. Ja, dankjewel. We gaan naar het Keertsen. Daar binnen joet zo'n kanshavers. En dat maakt het deze Freulen zo leuk. Een van de kanshavers is Arem, het betoer van de Mourinho van het Keertsen. Snij zijn je, als je mijn koppen maar bijhouden, dan kunnen we winnen. Hoe gaat het dan nou, ta? Poerbest. Ja? Poerbest, ja. Het begin is altijd moeilijk. Nou, je moet even je draai vinden. En nou ja, toen Jan die kwam even een beetje onder druk door die per hege bal. Maar ja, goed, toen niet niks te verliezen, dus probeer je wat. En dan is het mooi als dat Jan Bouk even een hege bal in het legt. Nou ja, een koekje van eigen ding en dan wordt het uitmaken. Maar ja, goed, de eerste per eerste weer een bol zou gelijk vanzelf. Dus dan viel dat een stukje spanning op stiet. En dat een beetje goed erin, dan is dat klaar. Dus ik heb er alle vertrouwen in. Arem benieuwt uiteindelijk terug naar de wedstrijd van de finale of niet. Letter in deze uitsturing meer daarover. Twee kanshebbers treffen elkaar al in de tweede omloop. Arone Sneur woon Wommels in partij. Juist minstens keer snijende wees pakte. Maar Wommels gaat er nou bij 4 om het 2 aan. Daar balen de Wommelsers verschrikkelijk van. En nooit in de partij zitten. Vorige week Sneur hebben zo goed gekeerd, man. En gaat samen de laatste keer vreugde voor mij. Zonde. En dan de strijd om de prijzen. We beginnen op de vierde list, want daar treffen Dron Riep en Arem elkaar voor een roostreeksplakje in de finale. We komen erin bij Fjouwer eerst een gelijk en in het eerst zit het Fjouwer gelijk. Dan bouwt het al genomen gang voorin en dan is het een zitbal. Remco Cuperus kan de bal net verwerken. En dan gaat Arem naar de kriet aan, mooie 6 Fjouwer voorsprong. Ja, Subke Tuurman van de Rorriep op die 7 Fjouwer achter staan. Brengt de bal dan voorin. Maar het is Kewiaars met die bal kweerslaat. En mooi is het 6 gelijk. Fjouwer eerste gelijk, 6 gelijk. Komt de bal achterin bij Jan Skurer. Ja, de bal door in de hoeken. Maar hij kan keerd worden van de boppen. Hele dikke keers. Kansen van Arem om op Nijdeldiering te nemen. Kewiaars op die Fjouwer eerste gelijk en 6 gelijk. Oh, en dan de bobbenslag. Jan-Sipke Tuurman. Nee, mooi. Neemt Dron Riep verrassende lering, maar 4 voor Fjouwer. 4 voor Fjouwer van Dron Riep. En jouw Bogo Talsma die neemt de opslagoer van Kevin Jaarsma. En dan een keer bij de middelline. Kevin Jaarsma dan. No van Meestop. Die gaat de bal doorheen. Jan-Sipke Tuurman. En dan neemt Dron Riep. Brutaal de lering, maar 4 voor Fjouwer en een skin het waar. Coach Jip Hingst, jouw de onderwijzingen. 2 keer succesvol, mooi Wels Riep. En nou de coach van de Betoer van Arem. Bal plat voor Ivan Kevin Jaarsma. En Jan-Sipke Tuurman maakt het er een keer van. Wie het baren dan mooi de opslag. Achterin bij Jan Skurer. Die bal gaat bij Rode die Ochterhoek. Want er hield hij door dan over de bal boppen. Tot Arem daar, 2 gelijk. Jan-Sipke Tuurman van Rode. Oh, en die brengt de bal een heel eind boeten. En dat kan net leiden op deze stand van 4 met Fjouwer. Het wordt nou Fjouwer 2 in het voordeel van Arem. Sipke Tuurman. En dan laat de bal vallen. Dan achterin Jan Skurer. Hij valt krijgboeten. 6-2 de mogelijkheid voor Arem om op 4 eerste gelijk te komen. De opslagbal van Dron Riep. En dan gaat hij
Nog correct in de handen van Jan Skuren die er een keer zo weer mooi zien. En dan zou het skiën zo de dienst er hoog neer doen. Bol Freekje van de Karremaster op die bal zit. Ja, de bal heeft ongewacht uit de Karremaster. En dus is het de zitbal. En dan wordt het 6-4. Jan-Sipke Tuurman van de Rory brengt de bal achterin bij Jan Skuren. Die kan oors net als die bal de groen aanslaan. Omdat de Farinse Kevin Jasper nog net voort wie. Kreeg op die stand van 4-4 en 6-4 een keert. Jan Bouke Talsma op dat lietse keertje. Oh, dat kan de keert worden. Trok Kevin Jasper van de keert. En dan is het nog net beslikken waar je eerst nog eerst in de finale instapt. Want het wordt hier gewoon 5 eerste in de league. Is dit dan de redding dat Jan Bouke Talsma de voorbijste opslag genomen had? Nee, want hij brengt hem no voor. En dan komt Roripi net alles beslissende eerst op een vlasprong. Skier het waar. Vier eerste licht, skier het waar. Dan werd de misser van Jan Bouke Talsma van Arem. Hij hier de voorbijste opnam, die het eerste keer goed, maar prutst nog 2 keer. Skier een fjouwer van het parcours van Roriep. Het is coach Iep Hengst. Die het zuid van Geermatrooi, jongen. Alle vertrouwen. Dat is net. Het is dus Kevin Jasper die de opslag weer neemt. De man in het perk van Roriep Wekseljek op die opslagwissel. 4 eerste gelijk. Een keer of jouwer en dan een geweldige opslag van Kevin Jasper gewaagd. Oerbierbaren die in het achterperk steekt hinnen. Maar dat wordt wel fjouwer door. Gelijk fjouwer 12 van Droriep. Kevin Jasper die bal. Oh, die gaat moeten. En daar mooi komt Droriep op de 6-2. En is Droriep dan besteed om te winnen van Arem. Wat favoriet is omdat ze al het Nederlands kampioenschap willen hebben. De druk wordt nog wel heeg bij de Aremers. Kevin Jasper, hoe gaat hij het tussengereden op die stand van Soisla? Kan er een min brengen? Kan er een min brengen? Bal is onwest. Nee, het is een keert, zeggen ze. Maar ik dacht dat die bal gewoon weer best weer blik net zo te wijzen. Een keert. Jan-Sipke Tuurman brengt de bal achterin bij Jan Skuren en die heeft de knapper en dan is het gebeurd van Arem. De winners van het Nederlands kampioenschap hier. Joerdas wel de favoriet wie een sneuvel hier op de 4e list. In het parcours van Droriep. Wat als eerste parcours in de finale stapt. Ja, gewoon slecht. Steeds begin je goed, kom je 2-0 voor en ja, laat je weer terugkomen. En dan na die kwam het 2-2. Nou, toen was het gewoon elke keer hadden we minimaal 2 uit. Nou, dan kun je het ook niet winnen. Ja, je maakt gewoon een opslag de volle foon. Ja, de start hebben we het laten liggen. En waar wordt het zinstander van Droriep in de finale? Nou, die moet komen uit de hele finale tussen Sijsberem en Frencher. Sijsberem plaatst hem voor de hele finale, toch een overwinning met 4-4 en 6-4 op Witmarsum.
Frensjer wie na een spannende partij met 4 eersten gelijk en 6-2 de baas op minnet geer. De hele finale dus tussen Sijsbjerm en Frensjer. 4 met Fjouwer. Fjouwer 12 van Frensjer. Pieter van der Schoot voor Sijsbjerm brengt de bal dan boeten en daarmee wordt het 6-2 van Frensjer. Stiet Sijsbjerm wat zo knap keer staat. Maar ondersteunt nog de premie in Frensjer. Nou op het deer. Vier met Fjouwer 6-2 en een heel iets keertje. Allard Hoekstra brengt de bal voorin. Ja, nee, daar kan Christian de Haan net meer bij. Keert voorbij, Sijsbjerm, Sijsbjerm leeft het nog. Vier met Fjouwer, Sijsbjerm. Van Frensjer, Allard Hoekstra. Weet hij de partij weer de mooiste. Brengt de bal tussenin. Hij valt op het touw. Valt op het touw, boeten. En gelukkig gaat de karmaster nog niks doen. Daarmee is dit eerst al wel lieke spannend als de vlag in de 6 gelijk. Vier van Fjouwer, 6 gelijk. Allard Hoekstra. Brengt de bal voor en heel mooi voor. En dan Libbet Sijsbjerm nog. Of Libbet weer op kan ik stellen. Want zij komen weer rond naar 4 eerste gelijk. Trok de foute opslagbal van Allard Hoekstra van Frensjer. Twee opslagmisses van Allard Hoekstra brengen Sijsbjerm weer waarom in de race. 4 eerste gelijk. Allard Hoekstra. Nu komt er de wol in. En dan moet die bal heel goed trekken. Voorin trok Pieter Kees van der Schoot. En dan mooi Sijsbjerm. Nodelering. Schier het waar. 4 eerste gelijk schier het waar voor Sijsbjerm. Het zal heel die dreger worden voor Allard Hoekstra. Oh, en dan hier de kans waar Kees van der Schoot om de bal op te slaan. Maar hij rekent op krekjusjes te leiden en dan gaat er weer 2 gelijk. Dikwoers is het wordt heel die dreger voor Allard Hoekstra. Omdat hij 2 ballen boeten hier en een bobberslag zien. Maar dit drinkt goed al. 4 eerste gelijk, 2 gelijk. Allard Hoekstra van Frensjer. Voorin. En dan de zitbal op Kees van der Schoot. Fjouwer 12 van Frensjer. Vier eerste gelijk. En Fjouwer 12 van Frensjer. Allard Hoekstra. Achterin. Pieter van der Schoot. Hij staat er eventjes onder en met die ballen nou onder de boppen. En dan meldt er hem eventjes bij de Frensjes. Fjouwer gelijk, wat een hele finale, schitterend. Met de zonde opslagbal al van Allard Hoekstra achter elkaar. Brengt er nog plat voor in. Ja, en dan het er leegst van de kribbel hier. Kees van der Schoot kent het goed door die kribbel, maar hij weet er een keertje van de maatje. 4 eerste gelijk, Fjouwer gelijk. Karel Sijsbjerm van Frensjer. Voorin. En die bal boppen, ja die bal is boppen. Kees van der Schoot krijgt een mooi ophichten. En pakt daar mooi de cijfers door. Nu staat Frensjer op het deur. Hoe raak je dat hier in het keertje? 4 eerste gelijk en Sijsbjerm alle keer vallen van Sijsbjerm. Maar er luidt een heel iets keertje. Vier eerste gelijk, Sijsbjerm en een hele lietse keertje. Johannes van der Veen brengt hem voorin, ja. Te mooi. Te mooi voor Allard Hoekstra. En daarmee brengt hij alles onder hang in deze hele finale. 4 eerste gelijk, Sijsbjerm gelijk.
Hoe zit het nou tussen de heren bij Hannes van der Veen op die 4 Westen gelijk Zuidelijk. Brengt de bal goed in en voorin en de zitbal nee, voor de keertje, voor de keertje. Het wordt een heel iets keertje. Oh, een meter. Ja, is die bal het oorwest? Regen ze bij Zuidwerm? Nee, dat is hij net. Dat is hij net. Misschien zult het niet reageert nooit de Karmaster daar. Hij zit. Hij is wel oorwest. En dan is het uit. Dan is het uit. Nou, dan is het Allard Hoekstra die het erheen vlucht. En die zei van ik heb die bal in de oorhoorn. Ik heb die bal in de oorhoorn. Rint ook voort. Maar dan is het wel Zuidwerm wat naar de finale gaat. En daar Dronriep treft. Ja, Allard Hoekstra, een heel vreemd einde partij. 4 Westen gelijk, Zuidelijk. En dan zei de Karmaster de bal is ongeweest. Wat zou je nou? Nou ja, ik merk hem totaal net. Wel een meter mis. Nou ja, de kist staat net maatje op zijn slag. Maar gewoon opletten. Ja. Het is een heel rare stand om zo'n beslissing te nemen, ja. Ja, ik weet net. Ja, ik ken hem gewoon net bij. Ik bedoel, als je nou wil onwest, dan snapte ik het. Dan kan ik me er wel bij deel lezen. Maar dit is gewoon weer hier een mooi keertje. Kist nog van alles dan. Ja, het hier was ik kennen, maar ja. Het hier ik jij er oors ken. Je hebt staan 4 met jou voor en die Joyce. Ja, ik weet het. Ja. Dus ja, in een bovenbal volgens mij. En toen keek ik op het linksje, ja, als dat kijkt maar als je het. Maar ja. Ja, toen hier gewoon een domme fout voor ja, dat hier ik net met de dwan eigenlijk. Maar, ja. Maar het is allemaal radwezen om zo van een Vreule te stappen. Ja, zeker. Ja, ik bedoel, Zuidwerm is ik een goede partout en zo. Maar ja, het is natuurlijk wel kut op 4 gelijk, 6 gelijk. En dan, ja, hier zou was kunnen wezen dat wij nou samen 10 in de finale stonden, Sint-Duriep. Dus. En zo staan Zuidwerm en Dronriep in de finale van de 109e editie van de Freule. 2 partoeren die op papier redelijk on elkaar wegen binnen. De finale tussen Dronriep en Zuidwerm. 6-2 in het voordeel van Zuidwerm. En dan is het de voorslag van Jan Sipke Tuurman van Dronriep. En daarmee komt het eerste bordje in deze finale onder Telegraaf. En dat gaat naar Zuidwerm. Dronriep is bij een steend nummer in deze finale komen, maar begint net al te best. Nu in het tweede eerst krijg je boeten en dan schinnen Zuid van Zuidwerm en een keertje. En dan gaat deze bal kweer. En dat betekent dat Zuidwerm heel makkelijk op een spul voorsprong komt. Het spul en Zuidvjouwer voor Zuidwerm. Johannes van der Veen brengt de bal voorin bij Jan Sipke Tuurman. Die rekken die bal best, maar die beeld hing het net boven. Dikke keers. En nu komt het zwakke punt van Dronriep. Ze hadden we naar de stuit. En dan missen ze nou alles wat. Jan Sipke Tuurman van Dronriep op dat spul en Zuidvjouwer. Maar dat spul is al even voor Zuidwerm. En ik die Zuidvjouwer, maar nu mag het Dronriep gelijk door de keers te behouden. Zuidgelijk. Het spul voor Zuidwerm en Zuidgelijk. Jan Sipke Tuurman brengt de bal voorin. En dan wordt die bal terug Kees van der Schoot. Dat keert verwerken. Ter rechter van de middellijnen. Zuidgelijk. Weet Johannes van der Veen, de skin het eerste van de match. Brengt de bal tussenin. Nee, oh, bij Jan Sipke Tuurman. En die rekken die bal poerbest. Oer de tribune heen op de dik. En daarmee wordt deze finale, misschien ook een finale. Het is 2-1. Voor Zuidwerm, Fjouwgelijk. Pieter van der Schoot van Zuidwerm op opslag. Brengt de bal tussenin. Wiertbare klopt er goed onder. En dan is die bal boven. Of nee, hij kan keerd worden. Terug. Johannes van der Veen. Een dikke keert.
Jan-Sipke Tuurman van Dronriep. Oh, en dan Pieter van der Schoot die de bal kweer uitslaat. En daarmee komt Dronriep op Soisfjouwer. Wierdbaden brengt de bal voorin bij Kees van der Schoot. En dat kan de keer worden voor de keers. Dronriep is weer waarom in de wedstrijd. Het wordt hier Spullen in de finale op de Vreulen van 2011. De paraplu's komen op. Het begint weer vol te roinen in Wommels. Had het duurt vaker niet in. Maar het tempo is in de wedstrijd bleun. Daarvoor alle credits naar de organisatie hier van de Vreulen. Johannes van der Veen. Brengt hem diep achterin. Ja, verrast er op een Wierdbaden. Die klopt naar voren. En daarmee pakt Soisbjerem op een de voorsprong. 3-2. 3-2 schier of jou van Soisbjerem. Jan-Sipke Tuurman. Brengt de bal boeten. En dat kon zo heel makkelijk eerst worden voor Soisbjerem, Pietersbjerem. Ze komen nu op de Skinner Sois. Het is zelf een drie verhaal. Dat je maar een bal keer keert. Dan komen de 2 functies op 2 mandel. Als ik het Tuurman nou tussenin. Nee, daar kan Kees van der Schoot goed bij. Maar hij wordt er toch niet dan nog een keer de kans voor Johannes van der Veen. Maar het wordt een keertje. Trein met de Skinner Sois. Waar Sois weer en Pietersbjerem. Johannes van der Veen brengt de bal plat voorin. Ja, best opslaan. Dan kan Wierdbaden neer mooi. En op een nij neemt Soisbjerem en Pietersbjerem afstaan. Het wordt 4-2. 4-2 van Soisbjerem en 4 gelijk. Op de eerste keer is het Johannes van der Veen. Mooie zitbal op een linkerhand van de beide perkspelers van Dronriep. En daarmee komt Soisbjerem en Pietersbjerem op Soisfjouwer. Je weet dat het rekent op de stand van 4-2 en Soisfjouwer. In het geval van Soisbjerem. Komt de bal achterin met Wierdbaden en die pikt die bal boppen. Dat is de spanning weer weer ombrengen. Misschien in dit eerste wol Sois gelijk. 4-2, Sois gelijk. Johannes van der Veen brengt hem voorin bij Jan-Sipke Tuurman en die slaat die bal kweer uit. Ja, die bal gaat kweer. En dan is deze finale de spanning kwijt. Want Soisbjerem en Pietersbjerem komt op 4-2. Johannes van der Veen op die 4-2 en 4-2. Een zitbal en daarmee komt Soisbjerem weer los in de 4 gelijk. 4-2, 4 gelijk. Dan neer jij er woont Soisbjerem en Pietersbjerem de Vreulen. Wordt het hem dat nou? Johannes van der Veen voorin bij Wierdbaden. En dan kan diezelfde Johannes van der Veen Rutte niet hebben, zodat er een liedse keert voor de 4-2, 4 gelijk. Pieter van der Schoot brengt de bal boeten het perk en daarmee krijgt Dronriep misschien weer een beetje hoop. Zij komen op Soisfjouwer. Jan-Sipke Tuurman. Soisfjouwer voor. Brengt hem dan achterin. Nee, dat kan er net keer door het Wierdbaden. En is de keer dus voorbij. Zit het 4-2 en Sois gelijk. En dan moest hij Dronriep op de D. Weet Dronriep nog een bordje te pakken? Of is het gewoon die in? 4-2, Sois gelijk. Jan-Sipke Tuurman brengt de bal voor. Ja, hij brengt de bal voor. En dan is het Soisbjerem, Pietersbjerem die de 100 miljoen Vreulen wint. 2011, deze editie is voor Soisbjerem, Pietersbjerem. Ze staan 3 keer in de finale dit seizoen. Won niet maken. En dan Jere als een beetje een outsider. Finalist in Dronriep. En winnaar van de 100 miljoen de Vreulen. Soisbjerem, Pietersbjerem. James Krauwe, historie van Soisbjerem en Pietersbjerem. Dan neer jij er de Vreulen won. Nee, dat is heel mooi vind ik zelf. Maar ja,
Mijn kids doet gewoon goed. Het moest je gewoon ik. Wij zijn de laatste teams. Nou, dan wil je ze graag winnen en dan doe je dat dan gewoon. Jongens, dit is gewoon, nou ja, zeg het maar. Ja, een mooie dag. Misschien wat draaien, maar dat maakt voor mij niks uit. Ik kan nou gewoon nog voor het klavertje vieren en dan ga ik nou ik gewoon voor. Ja, want je wint een degelijke toer. Ja, klopt. Nou ja, soms ga ik wat min. Pieter wie soms wat boos, maar ja, wij zijn gewoon man. Die ben gewoon even als een sportpsycholoog geweest. Die heeft gewoon alles uit verteld. Wij moeten gewoon een team wezen. Dat dienen we het gewoon. Positief blauw, dat winnen we ik. Punt voor punt, dat dienen we ik. Wij nooit omwinnen tocht. Ja, en dan komt het zo. Dat is wel heel mooi. De premie op de Freulen. Nu had je een trein in tijd. Dat was die hier een zekere Willem Tuinman. Die won hem al. Die wonen mooi, ja. En wij net, ja, het is zoals Berem. Ze hebben gewoon, Joet wint ze net te bekeerd. En ze keert ze gewoon, ja, vliegend. Ze hebben weinig fouten nog opslagen, weinig in het perk, dus ja. En wij krijgen de lietse foutjes. En we hebben dit hier al 2 keer gekeerd. En dat verleden week 2 keer, dus we wisten gewoon alles of niks. Nou, en op dit moment is het de prijs dus eigenlijk niks. Historisch schreeuwen voor Soisbeer en Pietersberm. Nou, nee, jij er de Freulen won. Nee, weet ik. Dan doe je het even nou. Wat een degelijk stralen je joden. Je hebt Steenoors bekend dat je hem wel eens wat op elkaar schellen kennen, wat kwebbelie. Dat is gewoon aardig, hè? Ja, we hebben ervan geleerd en dan betaalt dat zich goed. Wat heb je hem daarom niet in? Nou, gewoon even nadenken wat wel beter is en wat net goed is. Bijvoorbeeld zo snijden, dat zegt iedereen wel op tv. Dan leren we van en dan gaat het als dan daar is volle beter. Dus dankzij de televisie ben je beter worden? Nou ja, want dan zie je volle beter wat we zelf doen. Maar wat een schitterend resultaat met Jimmy Jood bij Harry. Ja, echt. Je kunt het echt niet voorstellen. Jongens, Soisbeeren, Pietersberm. En zo wordt Soisbeeren de winnaar van de Freulen van 2011. Lokwenske en meisje er een mooi feestje van daar op het Warp. Dit weer het van nou, sneeuw in de sport er alweer. Dan maar een live verslag van het Friese kampioenschap vierleppen in Weensum. En de uitsturing begint om 11:03 middags. Van nou, bedankt voor het zien en nog een hele noffelijke joen. Doeg!